en welkom bij dit programma over de 166ste PC die het verkeerd staat op het Sjoekelaan in Frenscher. Het wie een dag van keertswillen, maar benammen ik van een soort Rijn. In deze uitzending krijg je een heel oersjoch van de dag. En dat begint vanzelfs maas betiet met de roenrit van de winnaars van Verline hier en de afspraak van voorzitter Its Hellinga. Vrienden en vriendinnen van de PC, de dag is begonnen. Want Joert weten wij het paard naar huis weer waarom te vinden. Naar huis met de twilling worden, dus bergen binnen. Want daar, vrienden, daar binnen wij thuis. Daar met de keertsbal vlucht. De 167e PC kan net beginnen voordat de training afgelopen en net van zich kroon. De strijd is nog weer en Joert zal deze bal weer om de schouders hangen van de nieuwe training. Het handje gaat omheen bij Jelle Atema en dat betekent dat we los kunnen bij de 166e editie van de PC. Hij haalde jij er al een keer de finale, weer toen een gigantische stunt en hij is nu verantwoordelijk voor de eerste slag. Goed optreden van Nauta, Van der Bos, maar Sipetour terug in naar de tweede omloop. Dit is een aardige bal en wordt eenvoudig keert, terug Tjesse Steenstra. En zag je het favoriete parcours toch nog redelijk eenvoudig terug naar de tweede omloop. Het werd misschien de 4 weersten, het werd nog 4 voor 12, maar op 4 voor 12 en 6 keer de overwinning eenvoudig naar het parcours van Van der Bos tegen Driemstra. En Tjesse Steenstra is winnen van André Verdellen, Bouke Dijkstra en Jouke Bosje. Bouke Driemstra op die stand van 4 voor 12 en 6 gelijk. Krijgt al een matchpunt, dit is het tweede. En die is keurig retourneerd. Oh, dat krijgt net. Dat is Pieter van de debutant. Jannik Hielkema. Dat hij krijgt net het handje eronder kijken in op dat moment. Ze liegen nog eventjes spannend te worden, maar is het toch een vrij eenvoudige overwinning van een van de kanshebbers en misschien wel de favorieten van deze dag. De parcours van Bouke Driemstra, Dylan Trent en Hendrik Koostra keer terug bij de tweede omloop. Ze winnen van het parcours van Bouke Willem Tuurman, René de Haan en Jannik Hielkema. Jelte Pieter Dijkstra bij het verdedigen van die net al te dikke keert. Brengt hem achterin bij Lars Pieter Verstraeten. Die keert richting de boppen, maar keert hij de kweerlijn nog net. Krijgt net. Oh, krijgt wel. Dus is de partij hier. Ja, Lars Pieter Verstraeten die denkt, nee, die bal gaat kweer. En ook de Boosma laat de feest wat hem uitlezen. Dat die bal toch echt, nou ja, of op de boppelline weer, of in elk geval voorbij. Hoe dan ik. Ze winnen deze partij. 4 voor 12 en 6 gelijk in het parcours van Auke Boosma, Marten Veestra, Lars Pieter Verstraeten terug naar de tweede omloop. Het wie vooral een beetje zo'n 50-50 partij. Nou ja, dat weet ik wel een beetje duidelijk. Uiteindelijk vrij eenvoudig 4 voor 12 en 6 gelijk. De winnaars van Verlien hier, Allard Hoekstra de Koning en Thomas van Zuiden inderdaad, Jeremiah Jelte Pieter Dijkstra. Ja, dit een beetje onbeteerde kant, ja. Ja. Hoe kan het? Ja, je weet er van tevoren van ze woenen en van ze verlen. Dus je weet dat je moet op scherp staan en weinig fouten maken. Want dat door hun in principe ik. En bij hun slagen dat wel om weinig fouten te maken. En wij hebben eerst volle fouten. Beste mensen, in voorkomende weersverwachting was er een pauze in van 13:30 van alle twee tot 15:00 uur. Het spul loopt nog net stil. Het is nog geen Jelbe Twaan. Nog krek net. En dus kunnen we nog keertje op die eerste omloop. Als je dit parcours kansel is op de deur. Sterker nog. Het is 4 voor 12. Sorry, skinner 4 weersten en skinner 6. En op die wijze gaan ze er voorbij. Gaan ze er aan. Het parcours, Juwe van den Berg, Sjoerd Smits. En Riemer Hoekstra. Ze maakt ze alle drie haar debuut
Maar ze kunnen de kans lezen, ze kunnen 5 en ze kunnen 6 in de parcours van Menno Verswieten, Kees van der Schoot en Edwin Zielstra. Jongens, het is net anders, maar het vuur is op dit moment verlost. Wij maken deze wedstrijd om je vader te weer aan de varken van het publiek nou stil wezen. Het was pittig. Ja, je vindt schande. Ik vind het schande. Ja. Maar ja, het is vanzelf was zo van als er onwaar komt steeds, dan kunnen ze het ook net riskeren om de mensen daar zitten te laten. Want ja, dan moet maar eens wat gebeuren. Ik vind het wel schande. Het is ook schande voor de spelers en voor de sfeer van de wedstrijd. Maar ja, ik denk dat het waar basis is. Kim, nog een beetje warm houden hier, hè? Ja, dat gaat wel. Temperatuur bij gedaan, maar keert hem net aan. Nee. Nee, nou? Nee, maar wel echt een goed plakje zocht om te scoren, hè? Jawel, maar we beginnen daar op veel dikker mooi plakje. Aan het begin van de middag moest de organisatie, de PC, een dreig besluit nemen. De waarsvoorspellings die net goed. En dus moest de keerswedstrijd hier op het Chocolaan oorloeren stillijn worden. Maar uiteindelijk liep het beter en kon er gewoon werkeerst worden. En ook Kingma. Om de wedstrijd uit te maken. Neemt er de tijd voor. Kingma voor in Bapisma. Die lost de bal, maar die gaat kweer. Ja, kweer. En dus is het uit. Oei, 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 oei. Fijn voor deze man. En toch weer een teleurstelling voor hem. Het vol maar net op de PC van Piers, maar actie keert. Maar echt een succes, Helly. Nee, dat slag het maar net echt. Ze kwamen heel eind. Slagen van de spannendste partij om nou daar. Als ik inderdaad maar 400 fjouwer en 6 gelijk. Pieter Jan Plat. Ja, dan ben je on het keertsen. Dan stel je fjouwer om het draaien voor. En dan opeens jij ze lassen de boel eerst. Oh, hoe is dat? Ja, heel bijzonder. Maar wees, ik denk dat je er gewoon goed met om moet gaan. En het is voor iedereen hetzelfde. In ons geval ben we als enige nog aan het kaatsen. Maar dat geldt ook voor de tegenstander. En ja, ik denk dat je daar niet veel aandacht aan moet schenken. Zeg maar. Klaar, het is wat het is. Ze hebben een beslissing genomen. Het viel uiteindelijk allemaal met. Nou ja, klaar voor hetzelfde, het viel het niet met. En dan ben je de raap moet gaan. Hè? Ja. Nou, en dan is het ik heegtijd dat die eerste omloop verkeerd is en dat we alle tweede omlooptoeren bekend hebben. Eén partij is al begonnen, dat binnen Jelle Attema en die Tsin, Gert, Anne van der Bos en die. Nou, dat is het torenhege favoriete parcours van deze dag. Maar Roelof, nevens mij, heeft het nog net zo makkelijk. Belangrijk punt dus op 3 om 2 en 6 gelijk. Hier laat hem maar. Liet het zelf uit en blikt hem in boeten. Misschien wel mooi net terug. Maar dat is vanzelfs wel spietig. Ja, shot ik naar de groen bal van het Samen de Light. Op bal van hemzelf, dat weet je vanzelfs net. Lies je uit. Ai. Nou. Wel een dikke meter uit. Satinkjes is in een speel voor. Het wordt zwak gelijk. Het wordt nog een spannende partij. Herinneren ze in één keer uit naar 402 en Skinner 6. En Kinder zet 10 voor het maatje. Bal achterin bij Scheepstraat. Misschien is het nog wel op een vrije wiezen, maar dat is weer het. En dus gaan ze toch 2 keer relatief eenvoudig terug naar de volgende omloop. Die is de eerste omloop al en nou ik. 402 en Skinner 6 al hier in het voordeel van het favoriete parcours. Dat dan als eerste pleegt van de hele finale. Ja, en dan weten we in elk geval dat het favoriete parcours van Van der Bos gewoon trok al hier het betienen wel even wat reeg. Ja, de eerste prijsspelen van onze helft zien, dus we winnen die helft al een uur denk ik. En dan met mijn hoeren straaien weer, er zit best wel een gat tussen. Ik moet zeggen, mijn eigen opslag rond de eerste omloop geweldig, maar in de tweede omloop ietsjes minder. Dus we met eraan wel een werkje nog. Dat hier inderdaad staan. Jouwer om het draaien en van het parcours van Triemstra en de 6-2 van het parcours van Bosma. Die dus weer op linker zicht te komen kinderen. Wie al 2 gelijk. Ja.
Is er nou weer om komen om fjouwerlijk? Ja, wat mij opvalt, is een keertje bij boven bijna. Tussen de stuit en de boven. Dus het boven voor de keertje. Ik zou dan zelf 12 per boven keren. En Lars Pieter gaat dan vriend. Zie wat dat opsmiet. Ja, hartstikke boven. Marten Veenstra! Achter de gooi. Slag je rollen. Nog een kopje. Hoppa. Fjouwerlijk. Ja, dat kan een verrassing van de dag worden. 4-4. Henrik Kootstra. Achterin. Maar Peter Appeline. Linken. Hij is Appeline. Goeie kaart. Ja. En ze gaat terug naar de hele finale. Hij is Appeline. En het is uit. Nou. En de wedstrijd is uit. 400 jaar als Sijs Geliek. De eerste stunt en de eerste verrassing van deze dag is daar. Want op de toer van Bouke Triemstra, RPC Kening, Henrik Kootstra, Disseman en Dylan Drent wisten het uit. Hier net nog naar de hele finale. Met de toer van Auke Boomsma, Marten Veenstra en Lars Pieter Verstraeten. Zij gaan terug naar de hele finale. Wij zijn aan het opnemen in het parcours van der Bos. En dan heb je wat een rare slag en die slaat deel van de boven naar kweeën. En dan zie ik zelf weer wat te gek. En dan doe je voor en die wordt sla je correct boeten. Ja, dan is het eigenlijk op een fjouwe trein. De coach neemt nou, maar die gooit direct niet in de ijst. Nou, en dan krijg ik nog een heel prot van u. Dus ja, je vergooit gewoon zelf eigenlijk. Ja, een teleurstelde, maar ook altijd realistische Bouke Triemstra. En wat Geert Fortuyn ik zei, Dylan Drent, ja, die wil verscoorde graag die PC een keer winnen. En die gong hier echt heel teleursteld. En haast woest van het veld af. Het is een pittig mandje. Maar wij gaan gauw terug naar die andere partij die toen de gong is. En dat is die van Johannes van der Veen, Sipja Bos en Tjerk Elzinga. In Marten Bergsma, Reense Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. Ja, en dat laatste parcours, Marten Bergsma, is het parcours wat op dit tijd voorstaat. Ze hebben een trege partij onthoudt daar, dat absoluut. Want het werd een spulgeliek. Maar ze staan tussen mij fjouwer om het 2 en zij is fjouwer voor. Dus alles mogelijk om terug te keren naar de hele finale. De eerste hele finale is dus bekend. De toer van Gert-Anne van Bos dat het opneemt. Het is in het toer van Auke Boomsma, Marten Veenstra en Lars Pieter Verstraeten. Dit is Johannes van der Veen, oud-Vreulewinner. Van het toer van Sijsbeer en Pietersbeer. Toen maar de broekers van der Skoot. Kees van der Skoot zo haast ik nog. Die komt intussen met het veld op. Deze bal is voor en dus is het er 4-2. Van dat parcours van Marten Bergsma, Reense Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. En dat is absoluut de favoriet van deze partij in elk geval om de hele finale te helling. En ik vind om de finale te helling. En misschien eigenlijk ik wel. Thierry van den Bos om de wedstrijd te winnen, de PC. Ja. Hans Wassenaar. Achterin dit keer net goed rekken. Kan hij nog geturneerd worden op Bergsma? Dat lijkt op niveau, ja. Een prooi van Bergsma. Ja, dan wie het in het begin, dat hebben wij mist. Maar dat vind je toch een aardige partij met Twaggelik. Maar het is nou hop, in één keer terug. 4-2 en Skinner 6. En dan gaat het als een nachtkeer uit. Ja, dat was voor Han wel lekker voor zelfs, de toer van Bergsma. Ja, maar ze moest erg werken. Voor mij weer Twaggelik, Zuigelijk, bal van Johannes van der Veen krijgt weer. Maar de opslag. En daarna rennen ze redelijk makkelijk in, omdat zij controle hebben de opslag. Zowel van Marten Bergsma als van Hans Wassenaar. En misschien is het aardig te nemen met Tjerk Elzinga van de zo'n debutanten die we het hebben op van de 48 keertjes. Dat hij de oudste debutant is, maar liefst Jon hier. Ja. Dat zet je wel terug. Ja, 4 keer de keertje afkeert en nooit erbij. En nou direct. Dat is fantastisch. Dit is echt fantastisch wat Reense Pieter Hiemstra schelleert. Want het is bobbeslag. Wint zien parcours. Marten Bergsma, Reense Pieter Hiemstra en de Volle Erik. Hans Wassenaar. Mooi. Uiteindelijk mooi gemak. 4-2 en Skinner 6 van het parcours van Johannes van der Veen. Sipja Bos en de man die dus zijn debuut maken op zijn 29e, Tjerk Elzinga. Relatief eenvoudig terug naar de hele finale.
Ja, Martin Bergsma. Kunnen we concluderen dat het al heel voorspoedig is bij hem? Ja, nou ja, wij hebben nou de eerste 2 omlopen, 4-3, 4-12 en we hebben maar weinig eerst in. Dus in principe is dat een goed teken. Maar goed, ja, soms wel krijgen we wat de volle missers in het begin, maar later pakken we het weer goed op. En dan hadden we dan keertje wat we door en dan rennen we er gauw doorheen als je het zo ziet. Ja, op die eerste omloop van Johan Diertens hing je hem nog een wat mindere fase, kwam je hem even een eerste efter, maar daarna zette je hem het om en eigenlijk had je hem nodig net in een probleem in West. Nee, in principe nee, we blijven gewoon rustig en we gingen keertje gewoon lekker trouwen, proberen dus niveau te halen en als wij het niveau halen, dan kunnen we gewoon van iedereen winnen. Van Swieten en Sjoerd de Jong. Keer dik voorbij, sterker nog een keer door de bobbeline in. Hè? Ja, de gramietig is bij Brom, stoot ik al hoe hier is. Ja. De druk op de schouders bij Menno van Swieten. De focus. Waar die net al te dikke keert. Voorin. Sjoerd, trekt het goed, maar keert het maar een keert. En die dit nog een volle hinnen. De Lietse man in points. De drukke man uit. Zij is weer hem. En de sterke man uit Chester Littens gaat terug naar de hele finale. Pak het voor het eerst een prijs op de PC. Ze kwamen heel goed weer om, de Ljouwte Bilstars. Van 4 van Mien naar 4 van Fjell. Maar op 6 gelijk is het centimeterwerk Jirre. Bert Kees van der Scoort. De bal keert van de Keerts. Machtig op de Sjen. En we gingen gauw terug naar de orenkant. Waar Lars Pieter van Straten de bal achterin brengt bij Tjesse Steenstra. En die bal gaat richting de boppen, maar Veenstra kan retourneren. Ja, heel vrij zelfs. En daardoor pakken zij de punten, maar ze staan wel dik achter. 4 om het 2 en 4 2. Oeh, mooi, die focus. Zo show hem net vaak. Bij Tjesse Steenstra. 4 om het 2, 6 4 en de zitbal, nee, trekt net. Nog een keertje. Hij is net ongeveer Martin. En als dit de laatste slag is en dan gaat Anne maar in de finale neemt Martin en afschiet op deze 166 PC maar een tweede prijs. Nou, dat is toch een mooie afskier van hem. Ja, en dan ben ik een die in de laatste hier in de PC nou winnen maar. Ja. Dat is voor hem op dit moment nog heel veel voor. Dat is een goed stel dit. Matchpoints, dus nogmaals voor het parcours van Geert-Anne van der Bos. Ja, hier op een boven, dus hij zal achterin komen. Maar weinig, nee, voorin, nee, dat is is te makkelijk, Ja, daar is de eerste finalist bekend. Je verwacht je het van tevoren, zie je het in de eerste en de tweede omloop al die vorig. En in de hele finale is het net al te lastig. Van der Bos, Striefstra en Tjesse Steenstra gaan terug naar de finale. En we nemen afskier van Martin Veenstra. Hij keert 18 keer de PC. Hij haalde 2 keer de finale. En hij pakt Joert voor de 4e keer, nee de 5e keer een tweede prijs. Martin Veenstra neemt afskier van de keerspot. 18 PC's Martin en krijgt net winnen kunnen. Ik vertelde krijgt het verhaal van de jongenscategorie waarin Douw en Teken domineerden. En waar Teken zei, ik zeg altijd wat ze Martin hoor. En wat het verschil is er nou in palmares, hè? Ja, dan kleer ik dat in de jeugd nooit net zo zien dat ik bij de WM Tekens die of zo. En van mij die moest staan, wat allemaal verdelen. En hij heeft een tijdje wat in de betere toer zitten en hij zit natuurlijk nog in de toptoer. Ja, hij die kans kregen dan ik dat misschien ook wel 16, dat weet je net. En, nou ja, mijn carrière is die wedstrijd en zo die is. En daar moet ik me doen. Bakken naar onderen komt hier op het Sjoekelaan.
Meesken als lietse protters hier op de banken zitten en wij onder paraplu's hier het Loerdwol. Ben we vanzelfs in afwachting van die orenhele finale tussen het betoer van Marten Bergsma en dat van Menno van Swieten. Je begrijpt wel dat die krek spelen hebben, dus die hebben echt even skoft nodig. Hier wil ik zijn hoe het 10 minuten, dan beginnen we weer. Dat vanwege het feit dat 7 minuten resten matten, maar ach meesken, sjoch. Dit is toch net best hier op het Sjoekelaan. Er is dus daar zijn dat door een minuut als zien het dien is. Maar we wachten er even op. En dan hoop je uiteindelijk wat er kleer te wezen. Ja, je hoort het vertellen zelfs dat dit een belangrijk moment is. Trijomien of Trageliek. Geen keert. Dus de eerste bal maar eens binnenbrengen, Marten Bergsma. Maar ik ben net te makkelijk. Pas ik het erop? Kees. Farin? Ja. Ja. En leeg. En goed. En knap. En belangrijk. Want de Trijomien van het betoer van Marten Bergsma. En derde zelfs ik de blieskip. Die bal strak voorin. Ja, maar een stuiter die wint moeilijkst. Twijfelt. En als je twijfelt, dan is die bal al voorbij. Van Swieten. Zijs Geliek. En voorin, maar die skept de brocht in de boppen van de schoot. Oh, kan ik naar buiten komen. Hij is uit daar, maar... Ja, nee, vond ik. Nou, dat is het net. Nee, het scheelt 3 meter, maar... Misschien zocht de Wierstra hem een stukje verderop hoor. Alle slaanbare bal. Ik nog wel even... Cruciaal op Zagelik. Ja. Ja, bij 4 vormingen dan is het wel dingen. Of jou om 2 keer nog is het nou maar wit. Een hele dikke keert, dus... Ja. Erwin zal iets in Kees, nou pakst hem. Ja, maar nou zoek dus... Ja, nou zoek twijfelen. Brengt ze hem weer voorin bij Van der Schoot? Ja, maar Matt net een hele platte manier van opslaan. Ja, dat had ook en ik zei soms, je kan nog steeds even weten waar hem exact weer hem brengt. Dat is net negatief bedoeld. Maar die had ze aanloop. Voorin. En nee. Kansloos is hij Van der Schoot. Het is het wapenonhoud daar van het toer van deze 3 man. Van Swieten. Achterin. Ja. Door zijn bal. Zo. Zijn Van Swieten. Een kapotrekker Zagelik. Ja, ze winnen nog net. Maar nou is de vraag even hoe ben je op een size moment. Nou, want tot nou dat bij de eerste naar de andere kant gaan. Dat is ik met name het verschil. Ja, met name in de beginfase van deze wedstrijd de volle bal om voeten bracht. Van Swieten. En ik achter Harskin had was naar hier in dit geval niet mooi. Dus tappoints, matchpoints voortwerken. Van Swieten het nog een keer. Voor die bij deze Pieter Hiemstra. Oer de tribune in de bal boppen. En deze Pieter Hiemstra zorgt ervoor dat zijn toer met Marten Bergsma en Hans Wassenaar teruggaan naar de finale. De finale waarin ze het opnemen met zijn toer van Gert-Anna van der Bos tegen Triemstra en Tjesse Steenstra. Vooral de dreemde finale. Een dreemde hele finale naar het in elk geval net. Menno van Swieten, Kees van Schoot en Erwin Zijlstra. Maar in het geval Bliedwezen, maar hij had de eerste derde prijs op de PC. Baals dat het eens neer een echte partijwest had. Ja, het is wel zonde dat we een pikken dat eerst net pakte op zoals nog voor. En ja, ze sloegen goed uit, goed op. Dus ja, we dienen dus best. En we konden het krijgen net dat ene puntje pakken om toch die ontsluiting te vinden. Want dat ontbreekt er steeds. Zo is een hier wel. Maar alleen nog het laatste puntje, dat weet hem. En dat weer de win van Kees van der Schoot. Verliezende hele finalist hier op de 166ste PC. Dat wie een afwachting binnen van de finale. En die gaat tussen het betoer van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra, Tjesse Steenstra. En Marten Bergsma, Reense Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. De wedstrijd trouwens onder leiding van Dirk Wierstra, de skietsjachter. En de 6 jouw vastbroek van het betoer van Bergsma. Mogelijk om het eerste bordje te pakken. Verdedig je de keers. Net al de dikke keers, dus de bal achterin. Tjesse Steenstra, die gaat nu terug. De blieskip bij tussen 3 mannen en een goed
Goeie opslag van Marten Bergsma, die er van Zwartje dat zei, maar een eerste afsprong. Goed beginnen. Ja. Als je vanuit Marten Bergsma, volgens mij is het heel belangrijk dat ze bij de druk houden in het perk op hun. En dan moet ze op het eerste keer ze. Dat laat gewoon de druk en achterin de winst. Helemaal met de kwaliteit versteken. En je moet profiteren van de fout die gaat aan en maakt het. Dit is vanzelfs een belangrijk moment. Steenstra. Achterin bij Hans Wassenaar. Ja, hartstikke boven. Die slaat die bal boven. Nee, hartstikke boven. Hij die kweer. Hij is boven. Hij loopt hem kweer tegen Triemstra, maar hij zit boven. Tegen Triemstra maar wie is ze? Kweer. Maar ze zitten een spul achter. 2-0 in het voordeel van de parcours van Hans Wassenaar. Maar dank aan deze boppenslag. Ja, Loet hem aan de linkerkant, daar show de ballen val. Ja, daar achter hem. Ja, keurmeester van Wier. Die is goed. Zij is gelijk. En het is achterin en Wassenaar glijdt eruit. De spanning is er rond. 2-1 en het juichen bij Steenstra en Triemstra. Zoals de Sjen, Steenstra. Ha, lekker. Eindelijk. Tuurlijk, goede bal, goede zitbal. Ik word geluk omdat Wassenaar uit leert. Vreemd me, ja, die was ik gewoon hier, want hij kon er wel heel veel onder terug. Ja, het eerste bloed opslaan. Maar dit is wel even een tikje voor Bergsma. Ja. Er zit 2-0 6 voor. Wat 3-0 en 3-0. Nou is het 2 wedstrijd. Nou, 3 keer 2 die tussen Steenstra. Je gunnen hem, ik zag een keer de PC-overwinning. Alleen nog al omdat hij een ambassadeur is voor deze sport. Keurige, rustige, nette jongen. Die fantastisch keert kan. Oh, deze is jongen. Nou. Op de bank. Pieter Hietstra. Mooi van op de bank. Onvoorstelbaar. Technisch zeer vrij. Publiek kiek op de bank nou. Nou, klap het voor. Let op, mooi stuit. Oh. Hier. Oh. Nou. En dan weet je, hij weet dat ik fot, hè? Hij hoeft er niet in de Sjen, want hij weet, hij gaat boppen. Geweldig. Trajomin zij gelijk. Werd een belangrijk moment. En hij had het Joet of vaak Sjenlitten. Marten Bergsma. Opslager Ruud Minitski brengt hem achterin met die boeten. En nou dat hij het even net Sjen. En die plaats van dat de spanning fot is de spanning weer waarom. Want het wordt 3-2. En hij beseft dat ik. Werd richting de boven, maar tegen Silver retourneren kunnen. En goed onder het perk. Was er nog bij? Ja! Dat nog niet mooi is. Steeds dat keer er nog. Het scheelt maar 2 meter. Knap die, hè, de Hans Wassenaar. Die kijkt het publiek nou echt mooi. Poe. Veel om het waas, kindersijs. Voorin. Lloyd. Erbij. Oh, nee, Lloyd. 5-2. Ja hoor. Echt fantastisch die toch deze Pieter Hietstra. 4 om het waar. Zo. Echt heel toek die. Ja, hij krijgt nou ook de compliment neer. Poeh. Wat een toekbaltje. Ja. Hier. Tja, hij stapt naar ijs, naar links. Ja, Stapt er wat. echt toekdingen. Ja. 4 om het waar. Verrassend. Waar brengt Marten Bergsma aan nou? Waar voorin betekent Triemstra? Ja. Maar direct Het is het goed. En de overwinning is daar van Bergsma. Zijn eerste PC-overwinning. Ja, geweldig. De trainer van Reze Pieter Hietstra. De 12 van Hans Wassenaar. Een verrassing? Ja. Een grote verrassing? Nee. Want het is een goed parcours. Nou, dan kunnen we het nog zeggen de koning. Zo. De flik staat weg. Pakken ze weg. Oh, machtig dit. Oh, dit is echt fantastisch. Beste parcours van het hele seizoen. Deze pakt op moment supreme. Godverdomme lekker. Je bent een klas apart, de hele dag. Ja. Gisteren we alle 3 goed in vorm.
Het lijkt het wel als dat elke niet en daar een kroepje aan wil. Ja, iedereen, het is geholpen. Ja. Het is kloot. Ja, geholpen. Ja, jammer. Ja, we hebben geen schijn van kans. Nee, we keerten net. We krijgen vat op hun bal in het perk en ik moet opslaan. Ik net echt vliegen tussen het skeer. Perk nog eruit? Ja, ik dat. Je maakt al wat. Ja. Hoe zeer doet dit? Nou ja, zeer hè. Ja, je skiet kan je er al een paar keer in, maar alle kind krijgt net. Ja. En dan kan je hem vertellen dat unaniem koning worden is van de 166e PC Hans Wassenaar. En nou we weten waar de koning is, kunnen wij hier met een goed gevoel afsluiten. We hebben Rijn, we hebben mooi keertsen, we hebben magistraal keertsen van het parcours dat woen focussen. Het weer wat dat betreft ik weer een geweldige finale. Wielste mensen hier ik al, Hans weer ook wensen. Ik zou zeggen, tak om hier weer er weer in 2020 vanuit Sjoekeland.